We zijn hier in Tresor in een van de Savolle depots, helemaal onder in de groen. En wij zijn hier bij een verzameling Album Amicora. En dit Album Amicora dat het west van de Heid en Zoon Mulder uit Friendship, die der kastelein wien in het zogenoemde studentenkoffiehuis. En dat studentenkoffiehuis dat wie in wat nou de Korenbeurs wie en het het ik is geweest in het Dekamahuis op de Brede Plaats. En zo'n album Amicorum, dat hier eigenlijk wie dat vooral toch studenten die hien dat en die leerden daar toch orenstudenten en ik wil toch professoren leerden die daar verhaaltjes in schreeuwen. Maar de bedoeling om op die manier vriendschappen te versterken en te verstevigen en eigenlijk een sociaal netwerk op te bouwen. Maar nou is het bijzondere van dit vriendenboek dat het eigenlijk geen vriendenboek is. Het is een gastenboek. Ja, het vriendenboek, of eigenlijk maar we zeggen het gastenboek Mulder. Het boekje dat staat vol met woorden over vriendschap, terwijl je afvragen moet of het wel echte vriendschap is. Dat is heus twijfelachtig. Een oorspreektitel als dat ze Mulder oorspreken met vrijheer van Botnia, ambachtsheer van Dekama, dat zou het eigenlijk al genoeg. En we hebben hier wat een ironisch stukje van een Sminia, die later secretaris van het tijdschriftgedeel was. En die is ik heel ironisch in zijn oorhef naar Muldertuin. Hij schreeuwt dan: ter eren van den weledelwaarden en zeer geleerde heer, de heer A. Mulder, zielbezorger van de beurzen der heren studenten. Bier, tabak en Malaga gebruikt men veel op Botnia. En om wat te illustreren hoe de studenten tochten over hun studentwezen. Hier een stukje van een orenstudent die schreeuwt dan: Diogenes de wijze, die woonde in een vat. Hieruit kan men bewijzen dat wijsheid woont in het vat. Aardig binnen ik de stukjes waarin we dus de tiergeest wat proeven kennen. En in 1787 dan vindt er in Friendship zo'n bijna een revolutionaire opstandplak van de patriotten. En het is duidelijk dat in dat studentenkoffiehuis er heerste een patriotische geest. En er kwamen een aantal professoren en studenten die nogal patriotisch gezind waren. En dat blijkt hier uit een stukje van Jan Everts Scheltema, later een prominente bestuurder in Friendship. En die schreeuwt dan in dit boekje: hij die het vrijkorps haat, haat mee zijn vrij geluk. Die blind oranje schreeuwt, bewerkt zich ramp en druk. Hij die de godsdienst mint en vrijheid hoog waardeert, de deugd betracht, vreest niets, al wierd het heelal verkeerd of door oranje overheerd. En dat is dan een stukje van Jan Evert Scheltema, die later oppakt wordt en veroordeeld wordt en die moet dan maar liefst 1000 zilveren ducaten betalen. We sluiten al met een prachtig gedichtje van student Nauta, die het later advocaat en gemeentesecretaris wordt in Engwerden. Hij schreeuwt in het boekje, en dat past wel aardig in deze coronatijd: veel woorden is maar stront. Leef gelukkig en gezond.